Hey. Daniel, MC? Hebben jullie zin in school? Nee. Ja, nee, ja. Ja, nee, soms niet, soms wel. Maar nou is de eerste dag toch? Ja. En dan heb je toch iets meer zin als normaal. Ja. Hé, Sweetje? Wat moeten we nu nou? Dan doet ik denk dat dit nu speelgoed is dan. Nou, Dat is wel leuk. weet het niet. Maar doe die kant op. Bus. Ja. Bom dia. Je hebt nog geen zin in, jongen. Hoi Toetie. Leuk. Joe. Dat gaat, daar gaan ze dan. Ga je praten? Wat ga je zeggen dan? Auw, wat ga je zeggen dan? Ja? Heb jij lekker geslapen? Heb je lekker geslapen? Ja? Oh ja, echt? Dit dan. Wil je spelen? Ja, wil je spelen? Wil je spelen zo zacht? Wil je lekker jouw knuffel? Ja. Kom. Wil je spelen? Oep, stuk op een zwaardje. En Sarah, wat gaan jullie doen? Wat ben je zo aangekleed? Gaat er van school gaan? Naar school! Oh, netjes. Zo, hebben jullie zin in? Ja. Ja. Nou, Toetie die wil er liefst ook mee. En daar komt jullie chauffeur. Doeg!